het even goed. No Music, No Life. Waar had die bandnaam betocht, dames? Steek even de vinger op. Laat maar. Hoe hier is toe? Ik ben Bente. Ik ben Boukje. Ik ben Cynthia. Janneke. Nienke. En hoe lang bestaat deze band al? 3 maanden of 4 maanden? Nog maar heel kort. Ja, we staan nog maar kort samen. Dus, Ja, en speciaal voor jong oprichten? Nee, we moesten maar CKV in een workshop. Toen weer bij Bouke komen. CKV? CKV, kunst, vorming, ik weet niet precies. Iets van Squalla. Iets van Scala, ja. En toen gingen wij alle bij muziek zitten. En later hebben we bij de Chris Musical geholpen. En toen wie er een muziekdocent die zei van ja, het gaat heel leuk. En ik wil graag dat je hem voor Scala ik mooi doch. Maar is jong. Dus bij die. Ja, wat leuk. En het gebeurt net zo vaak dat het een volledig damesband is. Tietje Vlien had het er aantal, wat zei je? Dat is het ik net. Oh! Dat is net iedereen. Je zult er toch echt al je als vrouw in? Ja, dan ben Belediging nou je heel erg. Nee hoor. hoeveel... we zijn met z'n 9, hè? Oh! We hebben de jongens. Ja, die zijn op vakantie. Op vakantie? Ja. Oh, en dan moest niet met Word waaien. Ja. Ja, ben je leuke jongens? Meisje en jongen, wauw, wat een band man. Ik bedoel, speel je je eigen nummers? Bent al je covers? Nee, ik ben al je covers, dus ja. En kan je er wat uitkomen welke keuze je hem dan meidje maakt? Want dat lijkt me dan ook wel heel moeilijk met een jonge stem. Ja, dat is wel moeilijk, maar we komen er meestal wel uit. Popnummers, dat we vooral, dus ja. Wat is die smaak als het bands hebt? Nou, eigenlijk heel soort wel wat indie muziek, maar ik hou wel van rockmuziek, dus ja, heel divers eigenlijk. En doe? Ik vind alles... Nou, ik ben eigenlijk klassiek. Maar ik vind eigenlijk dit ook wel leuk, gewoon popmuziek. En doe? Ook popmuziek. Ja, hè? Doe ik popmuziek? Vooral pop. Zit je nog metal liefhebbers tussen of niet? Nee. En wat spelers toe? Ik speel toetsen. En doe? Saxofoon. Zangeres. Trompet, gitaar en basgitaar. Oh, sorry, wacht nog een keer. Trompet, gitaar en basgitaar. En doe? Ja, zang ik. Nou, na je weekend finale. Best dan zenuwachtig? Nou, valt er maar, hè. Ik heb er vooral heel veel zin in, dus... Is wel leuk, hè, jong? Leuk initiatief, hè? Ja, hartstikke leuk. Had je van hem ooit jeder mij die of dit de eerste keer? Nee. Echt de eerste keer. Goh. Hoeveel nummers mij hem spelen in de finale? Ian. Oeh, dat moet in één keer goed dus. Ja, zeker. Maar veel repeteren, dus dat... Welke game doen? ik viel me vrij. En dat is Counting Stars, officieel is het. Daar hebben wij een opname van. Ja. Dames, zullen we die even draaien? Ja, is goed. En als je hem nou wint, kom je er nog weer om bij zijn jochen? Ja, zeker weten. Ben bij deze uit nou. Oké. De opnames, want dit weer in de voorronde, hè, die ik nu draai. Klopt. Hartstikke mooi. Nog even mooi in beeld. De dames van No Music, No Life. En dit wie hun bijdrage. Dat is mij de finale ha. Tot de volgende keer. Oké, komt-ie. De tijd steeds stil, jaren in de lucht. We douchen alle jaren in los. De muziek het er zijn hier nog mooi. Ik weet net wat we doen, maar ik voel me vrij. Ja, ik voel me vrij. Ik zeg hem stil in de club, zonder mij maar mijn oor. Deze vrienden of toch net, oh het is nou al te laat. Hij skonk daarna in, ben er nou echt klaar mee. Waarom doet hij dat je mij? Ik ken er echt net bij.